Er komt een munitieopslag op het terrein van het Jedderen Kroetfabriek onder Van der Ploegweg bij Munnekezeil. De feestje wil daar 480 C-containers met munitie plaatsen. Het terrein om te oefenen met explosieven komt net in de Kalmerwaard. We zijn wel verrommen dat het springterrein er net komt, want dat hong echt als een grutskaart over de hele mierskip daarheen. Er komt wel een munitieopslagplak, dat snappen wij vanuit alle gegevens die te lezen. Maar dat betekent nog wel wat voor de mensen die te wijden. En ja, dat is net om en nog. Dus wij willen nou graag mooi de mensen die te wijden en de omjouwing het dorp een zogenaamde impactanalyse maken. Zodat we voor het vervolgproces scherp krijgen wat het precies betekent en wat er rond die inwerkt. Staatssecretaris Gijs Tuinman had een soort drege karrenmeidje matten. Hij leidt uit ver te toekeltjem lezen. Nou, het schuurt bijvoorbeeld op het gebied van natuur, op het gebied van landbouw, maar ook wel waar je economische activiteiten kunt bedrijven. Dus Nederland is een klein land, waarbij met heel veel mensen op eigenlijk één plek wonen. Dus je moet heel goed elke keer kijken wat zijn de belangen. En wat ik met dat programma Ruimte voor Defensie echt heel specifiek heb gekeken van hoe kun je het inpassen zodat onze commandante strijdkrachten met zijn mensen de dingen kunnen doen die ze moeten doen. En die echt noodzakelijk zijn. En aan de andere kant zodat je zo min mogelijk impact hebt in de woon- en leefsfeer van de mensen in Nederland. Kalmerwaard West staat het muidigchemieterrein Jit in de kaarten is aan locatie, maar relatief jongen de meeste impact nevens de feestje. Als je logisch juggen daarna, dan loopt er als een van de weinige gebieden in Nederland een gebied met de bestemming geschikt voor de fabricatie en opslag van explosieven. Dat is bijna nergens in Nederland is dat het geval. Dus is het logisch dat je daar nog juggen van, ken het dan direct. Er kan nog bezwier maken worden en ook de Tweede Kamer maakt hierover nog te zet. Eind dit jaar of begin takomhier is het besluit definitief.